multi-role tanker transport. Het is een militair omgebouwd toestel dat het in plus kan bevoorraden. En voilà, links komt hem al aanvliegen met de 4 F-16 tanklijn naar Brogel. De Supertigers laten zullen demonstreren, maar die hangen nu naast deze tanken en u ziet de boom. Er zijn verschillende manieren om te tanken. Dit is met de boom, dus een grote tankbuis achteraan het vliegtuig. Dat wordt gekoppeld aan de ingang van de tank van de jager. En dan, ja, wat zeggen dat op een kwestie van 4-5 minuten wordt er dus 5000 liter overgetankt. What a sight! Isn't it cool? You can only see here in Sanicole. Yeah, it's a mobile vacuum in the sky with the boom. Het is niet aan het worden over een corporation. Het kan het is central. That's why it's a corporation. Oké, dan gaan we nu een dover gaan vragen snelheid, zodat we het vliegtuig een keer kan van dichtbij, maar toch iets langer kan bewonderen. Maar ik kom terug op de eerste vast, je kan dan die boom gezien, dat is ja, een grote buis, de tankslag, die wordt gezien door de boom operator, door de voorstek natuurlijk, maar die zit niet meer van achter, zoals bij de C-135 van de Amerikaanse luchtmacht. Die operator zit in de cockpit, kijken wel naar achter, maar het is allemaal via videoschermen gaan zij de connectie maken met het jachtvliegtuig dat in de boom komt. En de tweede manier is het road delivery. Dat wil zeggen, voor een Airshow, ja, wij noemen dat een soort mand, een basket. En dat zijn de vliegtuigen die dus zo een registreringsbuis, een bijtankbuis hebben, die gaan dan connectie maken met het vliegtuig. Maar dat gaan we bij de volgende van. Hier de hele. Dus ja, hier zou het Come on, you read that somewhere. Yeah, Really right. get there. From your nose to this, but it's 110,000 kilograms. Put a weapon. How many liters of fuel is that? That's about 120,000. 125,000. But this is